kom je niet om excuus aan te bieden, maar als jij graag wil horen dat ik mijn excuus wil bieden, dan zal ik welgemeend mijn excuus aanbieden aan jou en aan je team. Want ik heb mij laten gaan, ik heb me laten verleiden, dus dat is ook een compliment voor jou en je team, dat jullie mij zo ver hebben kunnen krijgen. Oh, dus bij vrij deze snel hoop ik dat jullie mijn excuus aanvaarden, mij willen vergeven, mm-hmm. Het natuurlijk niet kunnen vergeten. Vergiffenis. Maar vergeven geeft ruimte in de mens. Ja, ja. Wat ging er mis in je hoofd, Emiel, toen je losging? Nee, ik vond gewoon, kijk, je mag tegen mij alles zeggen. Je mag mij een klootzak vinden, boerenlul en misvormd. Nee. Ik zei alleen maar tjaka. Nee. Jij zei tegen Sylvie, ben jij de nieuwe Jenny Aperband? Ja, dus op zich een vrij normale vraag, want ik had me goed voorbereid. En ik denk, dat is een nieuwe. Je had je goed voorbereid, want ik wist dat de oude Jenny was en dat de nieuwe Sylvie heette. Dus wat dat betreft, compliment. Dus jij stelde die vraag. Ja. En toen zei ik, kijk de band erop na. Toen zeg ik, nou moet je stoppen. Ik had me een paar keer gevraagd, stop er nou mee, want even met rustig, want en ik moet naar Sint-Petersburg toe. Ja, toen zei ik, ja, tjaka. Nee. Ja. En toen begon je weer te etteren en weer te zeggen. Nee, kijk de band erop na. Toen zei je, kom niet in mijn omgeving, zei ik, in je aura, zei ik zo. Och, ja, is dat zo? Nou, ja, kijk de band erop na, Heb je me begrepen, zei je zo? Ja. En toen zei ik, ja, tjaka. En toen... Toch. Nou, dus in ieder geval... Zo is het gegaan! Ik kom anders uit je de balletjes... Dus wat knapte er op dat moment in je hoofd? Ik heb het wel bewust gedaan. Nou, wat? Heel bewust. Maar jullie liepen rondjes achter me aan door het vliegveld. Nou, rondjes niet overdrijven. Ja, ik ben helemaal gek, ja. Maar ik vond wel, ook nog een keer geven, dat jullie dat zo positief ingeschat hebben, dat jullie mijn trip naar Sint-Petersburg niet verpest hebben. Want die macht had je namelijk! Juist, die had ik. Dus ik vind dat heel... Maar daar was je wel van bewust. Ja, natuurlijk. En toen stond ik in de stoelen. Ik zat naast je vliegtuig aan die stoelen. Ja, jammer. Ik heb de marchessé had je nog... Ik heb niet kunnen slapen. Die had je nog uit het vliegtuig willen halen. Daar werd ze, nou laat hem maar gaan.